je gauw naar dit verhaal. Dieven in het bosk. Wat doet u mij die grote koer, Cornelia? Daar toch ik eten en drinken niet, Tomke. Zie maar, lekkere broodjes, nutsjes, fruit en drinken en hoenderbrokjes van Romke. Njam, njam. Oh, ik weet het al. We zullen picknicken in het bosk. Ja, Even later rieden ze mij z'n allen naar de bosk. De picknickkoer zit in de achterbak. zo. Nog even de auto parkeren, verbinder, uitstappen en de bosk in. Maar is de koer maar lekker net via de Cornelia? Nee, Ze rennen oer een paad, waar om beide kanten een prot op jem. Na een skofke komen ze op een iepen veld. In het midden stiet een grauwe beem met grote toepen. ja, dit is wel een mooi plakje. Kom uit, Tomke, we klimmen in die beem. Voorzichtig, Jer. Je moet het er net uitvallen. Nee. De bijen klimmen op een grote toepen en springen weer op een groen. Hoppa! Even later hingen ze oor diezelfde toeken te zwaaien. Nou, ik hier net als een stomme beem hingen. Hij rent het paad verder del. Wat hebben we hier? Een bulte bjemmen? Huh? Ze binnen stikken. Romke, Ze zitten net maar in de groen. Romke, waar bist u? Jenne! Deze kant uit. Bij die grote bult bjemmen. Oh, Tomke. Tomke, wat een bulte bjemstam. Ja. Hoe komen die hier? Al die bjemmen die binnen omzeren. Trodde boswachters. En daar maak je planken van om mij te timmeren. Of om in de kachel te dwaan. Nou, zullen we hier dan maar zitten gaan? Ja. Cornelia zet de koer op een beemstam. Jongens, wat ik ken. Ik ren samen hoe die bjem hinnen. Ja. Hoor, ken wij ik wel? Dat kennen wij ook wel. Ze rennen achter elkaar aan. Zullen we de tegelijk afspringen? Ja! Oh ja. 1, 2, 3. Dat komt mooi. Was toch ek mij dwaan, Cornelia? Oh, ja, wis. Ik wil dat, ik wil er eens beziekje. Oh yes, leuk! Ze binnen zo drok dwaan dat ze net joggen dat er al je besten daar haar een picknickkoer zitten. Mooi! Ja! De Ben en Romke bedenken van alles wat ze op die bjemstam dwaan kennen. Ze binnen reuzen en meidje hele grote stappen. Ze ben kabouters en meidje hele lietse moezenstapjes. Zou daar verder nog wat wezen? Even sjen. Oei, wat hing het daar tussen die bjem? Het liek het wel een bregen. Ik wil eerst hoe die bregen. Oeh, wat wiebelt dat ding? Daar voel ik al haast. Nou ikke. Oh? Ja, nou ikke. Tussen twee bjemmen is een bregemakker van touw. Daar kan ze oorheen rennen. Gelukkig kan ze haar vasthouden aan een oortouw dat boven haar hollen hinget. Cornelia komt ook even te sjen. Tomke maakt het lietse stapjes en houdt hem net eens vast. Nou, dan moet ik maar eens hoe die wiebel bregen. Heel voorzichtig rent Cornelia oer de touwbregen. Dan bloedt ze even steen. Want het touw begint wel wat te kreekjen. Oh jee. Nee, het touw bloedt heel.
En Cornelia rent weer voorzichtig verder. Oeh, de ben staan mij iepen moeilijk te sjen. En dan is ze er. Oh ja! Hoho. Gelukkig. Cornelia valt ek net. Nee. Nou, ze is... Oh. Jammer. Ze willen al je nog een keer. En nog een keer. En nog een keer. En een willen dat ze haar. Mijn buikje rattelt, Cornelia. En ik ga een droege tongen. Nou, dan maar wij maar gauw de picknickkoer op ziekje. En lekker wat eten en drinken. Ja! Gauw rennen ze naar de bultebjemstam. Naar de koer, maar lekkers. Maar wat is dat nou? Oh, nee. De koer leidt om. De nutjes en hoenenbrokjes liggen overal. En er binnen grote gaten in de broodjes en het fruit pikt. Dieven. Er binnen hier dieven in het bosk. Die huis eten op eten. Ik weet al wat die dieven binnen. Waar dan? Ik denk de piskes hier in het bosk. De vogels en de moeskes en de eekhoorns. Nou, wat moeten wij nou eten, Cornelia? Ja. Cornelia denkt even nij en zei dan... Ik weet al wat. Ja? Voor de ingang van de bosk is een pannenkoekhuis. Zullen we daar dan maar heen voor een pannenkoek? Ja! Dat willen ze wel, verzels. Lekker! Lekker! Romke, Cornelia en Tomke zullen eten. Het verhaaltje is nou uit. Maar voordat ze aan tafel gaan, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Bij de Tonke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zorg op tomke.nl voor meer informatie. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.